Vandaag beginnen we ons derde dagsjournaaltje in het centrum van Brunssum. We gaan kijken naar de drukte, de mensen, de sfeer, of we ook onze gasten ontmoeten. En natuurlijk bezoeken we ook de cultuurmarkt en de Preuve de Markt. Dora, wat vond jij het mooiste tot nu toe van de hele parade? Als de kinderen dansen. Die kleintjes die zo dat natuurlijk doen. Dat is ook hartverwarmend altijd om die kleintjes te zien. Zeker als ze zo... twee kinderen bij. Zitten er 2 achterkleinkinderen bij? 2 dochters, kleindochters, ja. Wat geweldig, ja. om dat mee te mogen maken. Ja. Nou. En dat is de Poolse vereniging hier van Brunssum. Podlasie. Sinds deze week hebben we een nieuw college hier in Brunssum, dus wij dachten we gaan meteen van de gelegenheid gebruik maken om een van de nieuwe wethouders de officiële opening te laten doen. Dus hier, mevrouw wethouder Merle van Meusen-de-Bruning aan Fien. Ja, dankjewel, dankjewel. Ik denk dat ik dadelijk met de kleine meid hier naast mij nog voldoende eetstandjes langs mag lopen, want ze heeft al 3 keer gezegd dat ze honger heeft. Dus ook ik hou het heel erg kort en ga gewoon genieten. En veel plezier allemaal vandaag. Допоможіть, будь ласка, нам закінчити війну. Je moet... Ja, de tas is ontworpen door Mirte Aalhoff. Ze heeft allerlei highlights van Brunssum in de tas verwerkt. En uiteraard de slogan van de parade van dit jaar. Ze heeft ze zelf ontworpen en ook zelf gemaakt. Geweldig. En daar hebben we Meerte. Hello, you are from Kenya? Yes, we are a group from Kenya. Can you tell something about the things you sell here? Yeah, the group is African Tumbas of Kenya, and this is like our souvenirs from Africa. We have the animals, we have the Maasais, we have the bangles, name it, anything you need from Africa, we have it here. Yeah. Thank you. Yeah, you're welcome. Yeah.
Jambo, Hakuna Matata. In the jungle, the mighty jungle, the lions sing tonight. In the jungle, the mighty jungle, the lions sing tonight. Yeah, Hakuna Matata, you're welcome everywhere. This is all the world people are welcome. This is a place where people can mingle. Yeah, Hakuna Matata, Jambo, Yebo, Viva Africa, Sebo. Ciao. Daar gaan ze! Hey, say Hakuna Matata, and you say hey, okay. Hakuna Matata, hey, Hakuna Matata, hey, Hakuna Matata, hey. Thank you very much. Thank you. Hallo. Oh. Ja, hallo Simon.
elkaar weer. Maar dit is beter als tijdens de opening, hè? Ja, klopt. De opening was echt, nee, heel veel regen en alles. Maar nu veel beter. Ja, ik had gezien dat je het koud had en dat de EHBO er wel een oplossing voor had. Ja, het EHBO had een deken over me heen gedaan, zodat ik niet onder... dat ik het niet koud kreeg, want ik had maar een dun hemdje aan. Dus, maar nu iets beter. Dus het is nog meegevallen met de kou die avond? Ja, ik vond het wel meevallen, maar EHBO zei dat ik het niet moest doen, dat ik gewoon een deken op moest houden. Nou, dan hebben ze toch goed voor je gezorgd. Oh,